ga mezelf voorstellen in het Engels. My name is Karen Mason. I'm English. I was born in England. I went to school in England. And then quite a few years ago, I moved to Holland. I have one daughter. Kan iemand mij vertellen wat ik neergezet heb? Of iets wat ik neergezet heb? Ze is student, ze woont alleen. Ja. Ze heeft hier nog een zus in Nederland en ze wil ook een Engelse juffrouw worden. I have not sisters, not sister. I have three brothers. Eyebrows. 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 Weet je hoe dat schrijft? AYASBROWS. En dan heb je wimpers. Nee. Eyelashes. Eyelashes, heel erg goed. Yes, jullie zijn heel erg. En hoe heeft hij Nederlands geleerd? Hoe heb ik Nederlands geleerd? Ik ging eerst naar school, maar dat was heel erg langzaam, want ik vond het zo moeilijk taal om te leren. Dan hoor je nog steeds dat ik een accent heb. En daarna heb ik iemand gevonden die gaf een soort bijles aan mij, 1-op-1. En dan kon ik heel veel vragen stellen. Ik durf meer vragen te stellen en dan kan je gewoon sneller leren. Wat vindt u leuk aan deze school? Ik vind de kinderen hartstikke leuk. Ik vind de kinderen heel erg enthousiast. De klassen zijn klein, dus het is makkelijk om les te geven en aandacht te geven aan alle leerlingen. Ik vind het verschillende niveaus ook leuk. En ik vind mijn lessen leuk, omdat de meeste leerlingen vinden Engels leuk. Ze hebben al een voorkennis, ze hebben een beetje Engels op basisschool gedaan. Ze kijken filmen in het Engels. Dus ze vinden Engels leuk. Dus dan kunnen ze met mij meewerken en niet tegen mij werken. Dus dan in principe heb ik een hele goede vak. Ik heb gewoon eerst, toen ik jong was, opleiding gedaan voor basisscholen, dat in Engeland. Maar hier kan ik helaas geen les geven op basisschool, want dan moet ik alle vakken in het Nederlands geven, want dat zou best wel moeilijk zijn. Zeker wiskunde vind ik niet zo leuk. Dus daarna heb ik gewoon opleiding gedaan voor middelbare school als Engels docent. Heeft u een lieveling in de klas? Nee, dat doen we niet. Ik heb een hele leuke mentor crew. Ik heb geen lievelingsleerlingen, ik vind ze maar allemaal superleuk. Dankjewel. Kom, dankjewel. Dankjewel. Alsjeblieft.